Geen enkel bedrijf wil in Zeeland het busvervoer gaan uitvoeren. En dus is het onduidelijk hoe het busvervoer in Zeeland er vanaf 2025 uit gaat zien. En verder in het nieuws vandaag. Wie zijn toch die drugsuithalers? En uit eten met de hond aan tafel. Goedenavond. Rijden er vanaf 2025 nog wel bussen in Zeeland? Die vraag ligt voor. Omdat vanmiddag bekend is geworden dat geen enkel bedrijf het ziet zitten om het Zeeuwse busvervoer te gaan verzorgen. Het had de start moeten zijn van het prestigieuze nieuwe vervoersplan, waarin alles anders zou worden. Lege bussen buiten de spits die doelloos door de provincie rijden. Dat is op veel buslijnen het trieste beeld van het openbaar vervoer in Zeeland. Om dat tegen te gaan ontwikkelde het provinciebestuur, met gedeputeerde Harry van der Maas van de SGP voorop, het nieuwe vervoersplan voor Zeeland. Vanaf 2025 verandert het OV in Zeeland drastisch. Bussen rijden dan niet meer van dorpskern naar dorpskern, maar van hub naar hub. En dat zijn vaak haltes buiten de kernen. Bovendien moeten flextaxis, buurtbussen, deelfietsen en deelauto's verder voor een fijnmazig openbaar vervoersnetwerk zorgen. Alleen blijkt nu dat er geen enkele busvervoerder bereid is gevonden om dit ook daadwerkelijk uit te gaan voeren. Ik praat erover verder met de verantwoordelijk provinciebestuurder Harry van der Maas. Meneer van der Maas, ja, u bent verantwoordelijk voor dat openbaar vervoer in Zeeland en ook warm pleitbezorger van dat nieuwe vervoersplan. Wat is er misgegaan? Nou, wat er mis is gegaan, we hebben een aanbestedingsprocedure. Precies zoals je een huis bouwt, je hebt een bestek en je vraagt offertes uit. En we hebben op dit moment 0 inschrijvers. Dus dat is helaas, dat is jammer. Ja, heeft u dan het onmogelijke gevraagd van die bedrijven? Nou, ik ben heel erg benieuwd wat de reden is waarom we op dit moment nog geen inschrijvers hebben. We hebben natuurlijk onze voorwaarden gesteld. Bijvoorbeeld dat we schone bussen willen, zero-emissiebussen. Is het budget wat we beschikbaar stellen. Dus we moeten nu achterhalen wat is de reden. Want uiteindelijk wil je natuurlijk wel naar een nieuwe vervoerder toe. Dus dat vraagt even doordenking aan onze kant. Op de achtergrond speelt natuurlijk mee dat er vanaf die nieuwe datum in 2025 ook een nieuw vervoersplan in zou gaan. Ja, misschien zitten de vervoerders daar wel helemaal niet op te wachten. Dat zou toch een logische gedachte zijn? Nou, dat denk ik zelf niet. Je ziet dat het een onzekere markt is. Personeelstekort voor de busmaatschappijen. De benzineprijzen die enorm hoog zijn. Dus die onzekere markt is, denk ik, de reden. Maar nogmaals, dat moeten we afwachten. Wij zullen ook gesprekken voeren, want er is wel interesse. Maar dat heeft niet geleid tot een daadwerkelijke inschrijving. Het nieuwe plan, dat valt uit in 2 delen. De vaste bussen, de vaste lijnen. En het fijnmazige, dus meer het kleinschalige. Ik denk niet dat daar de haper zit, maar ja, daar moeten we achter zien te komen. Ja, maar stel dat de haper zit bij hoge brandstofprijzen en personeelstekorten, daar kunt u natuurlijk niets in betekenen. Dus ja, dan kunt u toch niets aan de situatie veranderen en dan zullen de busbedrijven toch niet thuis blijven geven? Nee, maar dat is precies wat we nu aan het uitzoeken zijn. We hebben een bestek gemaakt, zeg maar je voorwaarden. Zijn wij te strikt, te streng? Zit het vast op het beschikbare budget wat we mee willen geven? Het is natuurlijk ook een stukje onderhandeling van de inschrijvers. Dus ik raak er ook nog niet gelijk zenuwachtig van. Maar wij moeten uiteindelijk natuurlijk wel naar een goede inschrijver toe. En daarom moeten we de stappen die we gaan maken de komende dagen goed in beeld gaan brengen. U bent natuurlijk wel de hoofdverantwoordelijke voor het busvervoer. Ja, als er dan niemand reageert, is dat dan toch een beetje een pijnlijke dag voor u? Nou ja, het is natuurlijk erg jammer. Je hoopt dat er inschrijvers zijn. Tegelijkertijd, we hebben aan de voorkant ook nagedacht over scenario's. Welke scenario's zouden er kunnen gebeuren? En ik heb dit scenario ook zeker niet uitgesloten. Het kan dus zijn dat je met 0 inschrijvers zit. Dat hebben we met de Fast Ferry een aantal jaren ook gehad. Toen moesten we het zelf ter hand nemen. Dus de bus zal altijd blijven rijden. De manier waarop is nu inderdaad wel de uitdaging. Dus noem het een slechte dag, dat klopt. En het is dus niet uitgesloten dat u ook het busvervoer zelf gaat doen, als ik u zo hoor? Nou, er moet altijd een bus blijven rijden. Sterker nog, we hebben een prachtig plan bedacht. Dat is ook niet waar de inschrijvers zorg om hebben. Die hebben ook natuurlijk ons plan gezien. Daar zijn ook de vragen niet over gekomen. Maar wel over die onzekere marktsituatie. Dus ik blijf stellig geloven in het nieuwe plan. Blijf ik ook aan vasthouden. Maar nogmaals, ja, er moet ook wel een bus rijden.
Zelf ter hand nemen, dat vind ik de laatste optie. Ik ga echt op zoek naar een goede vervoerder die hier wel wil rijden. Provinciebestuurder Harry van der Maas, hartelijk dank voor deze toelichting. De tweede etappe van de ZLM-tour start volgend jaar in Middelburg. De ZLM-tour is de grootste etappewedstrijd van Nederland en wordt altijd in Zeeland, Noord-Brabant en Limburg verreden. Ook de eerste etappe is in Zeeland, maar waar is nog niet bekend. De ZLM-tour staat van 5 tot en met 9 juni op het programma. De start in Middelburg is op de Dam bij het monument ter nagedachtenis aan wielrenner Wouter Weiland. Met een protestmars en daarna 25 insprekers in het gemeentehuis lieten bewoners van Middelburg duidelijk horen het nieuwe AZC in de Kleene Hoge niet te zien zitten. Het plan om een AZC met noodopvang te bouwen in de Kleine Hoge is een klap in ons gezicht. Er is stress. Mensen slapen slecht, functioneren niet meer tijdens hun dagelijkse bezigheden. Zonder enige vorm van voorbereiding, inspraak of overleg werd ons gevoel van woongeluk en veiligheid in één klap weggevangen. De gemeenteraad, die in meerderheid ook tegen de bouw van één groot AZC is en liever 2 kleinere locaties ziet, praat vanavond verder over het onderwerp. En toch kan het zomaar zijn dat het AZC er gewoon gaat komen, want het gemeentebestuur hoeft niet naar de gemeenteraad te luisteren bij dit soort kwesties. Het is bijna iedere week wel raak dat er weer een uithaler op het terrein van het Vlissingse havengebied wordt aangetroffen. Maar wie zijn toch die mensen die in het holst van de nacht het haventerrein op proberen te komen om pakketten cocaïne op te halen? En wat krijgen ze eigenlijk voor zo'n succesvolle actie? En als ze gepakt worden, hoe lang moeten ze dan wel niet de gevangenis in? Sinds begin dit jaar zijn er 35 zogenaamde uithalers opgepakt in de haven van Vlissingen. In heel 2022 waren dat er 20. Lange tijd leek het of drugsuithalers vooral actief waren in de haven van Rotterdam en Vlissingen links lieten liggen. Maar dat is dus verleden tijd. Als we in de achtergronden van de uithalers duiken die in Zeeland zijn opgepakt, valt meteen op dat geen enkele van de verdachten uit onze provincie komt. Je hebt met name een groep die uit Rotterdam, dat zijn vaak jongere jongens, vaak ook minderjarigen. Die zie je vaak terugkomen. Maar ook uit de Balkanlanden zie je groepen deze kant uitkomen. De verdachten uit de Balkanlanden, veelal Albanese, zijn tussen de 32 en 46 jaar. De opgepakte Nederlanders zijn een stuk jonger, gemiddeld begin 20. Advocaat Bals heeft wel een verklaring voor het feit dat geen enkele verdachte uit Zeeland komt. Ik denk dat de groeperingen erachter van elders komen en ja, die zullen vaak werken met mensen uit hun eigen omgeving en niet zo snel hier een uitzendbureau benaderen. Vroeger kregen uithalers vaak alleen een boete omdat ze zich onbevoegd op een terrein begaven. Soms werden ze letterlijk de volgende dag opnieuw aangehouden in de haven. Om dat te voorkomen is 1,5 jaar geleden de uithalerswet ingevoerd. Het Openbaar Ministerie is natuurlijk de initiator geweest van deze wet, omdat er iets moest gebeuren met de vele mensen die onbevoegd op een terrein waren, daar eigenlijk niet tegen opgetreden kon worden. De achterliggende gedachte was dat het Openbaar Ministerie door deze wet mensen die verdacht worden in voorlopige hechtenis kunnen houden en gedurende die periode nader onderzoek doen. Wat zit hier nou feitelijk achter aan mensen of organisatie? Dat zien we niet terug in de dossiers. Verslaggever Mercy Kamermans is hier om erover verder te praten. Ja, Mercy, het gebeurt echt heel regelmatig hè, dat van die uithalers worden opgepakt. Wat voor straffen krijgen ze nou eigenlijk? Ja, dat hangt ook een beetje af van het verdere bewijs. Kijk, als je alleen maar een verdwaalde uithaler ergens vindt, dan is de straf misschien wat lager. Maar als iemand bijvoorbeeld een telefoon bij zich heeft met berichtjes daarin, met een containernummer of plattegronden van de haven, of er staat er verderop een auto met gereedschappen en sporttassen, ja, dan is er natuurlijk meer bewijs en dan wordt die straf ook hoger. Dus het varieert echt van een werkstraf tot enkele maanden, tot soms enkele jaren. Ja, opvallend is dat er bijna geen Zeeuwen tussen zitten en ze zijn echt soms piepjong. Wat is nou de reden voor deze jongeren om dit toch te gaan doen? Er zitten allemaal risico's aan verbonden. Klopt, maar de enige echte reden is toch wel geld. Het gaat in sommige gevallen bijvoorbeeld om echt jonge gasten uit Rotterdam, soms een beetje uit kwetsbare gezinnen die misschien ook niet altijd evenveel geld hebben. En die jongens willen ook op de nieuwste sneakers lopen of met dure horloges. Het schijnt dat ze zo tussen de 5.000 en 20.000 euro per uithalersactie krijgen. En als je dan kijkt naar die groep Balkanlanders,
De Albanese bijvoorbeeld, ja, dat zijn echt meer professionele groeperingen. Die komen speciaal voor zo'n klus naar Nederland. En daar zijn de bedragen nog veel hoger, tussen de 50 en 75.000 euro. Dus ja, geld is toch wel echt het motief. Ja, Mercy, dankjewel. Genoeg dan over serieuze zaken. We gaan het hebben over hondenhoreca. Want het is dierendag vandaag. Een dag natuurlijk om je huisdier eens even flink te verwennen. Maar er zijn mensen die dat verwennen het hele jaar doordoen. En ook als ze uit eten gaan. Een nieuw concept verovert de horeca. En daarnaast heeft ze ook nog een kaartje voor de hond. Super, dankjewel. Een speciale menukaart met hapjes voor de hond. Zullen we de blauwe bessen nemen en misschien de sushi om mee te beginnen? Ja, dat hij dat lekker vinden. De reacties die we krijgen zijn altijd positief. Het is een minuutje voor de hond natuurlijk en dat zie je eigenlijk nergens. Nou ja, eigenlijk super leuk natuurlijk, want je hondje is toch ook een beetje je kind. En je gunt hem natuurlijk ook gewoon echt iets lekkers. En ja, dat ze dit in het leven hebben gebracht, ja, echt super leuk en echt super leuk idee. Hapjes voor honden op de menukaart is een idee dat het Axelse restaurant heeft bedacht samen met Brazil Dij, die een webshop voor hondenspulletjes heeft. Honden zijn steeds meer een gezinslid, gaan overal mee naartoe, zo ook op terras. En toen dachten we van hoe leuk is het dan als je ook voor je hond iets kan bestellen en dat we een menukaartje kunnen aanbieden. En dat je dan voor je viervoeter ook iets kan bestellen. Zo zijn er hondenijsjes, een kipfilet voor honden of zalmdobbelsteentjes. Wat waar heel goed op gereageerd wordt is bijvoorbeeld het sushi. Sushi is natuurlijk heel populair en dit is dan ook sushi voor de hond. Dus dat is dan ook met kip en vis. En dan natuurlijk ook nog wat lekkers voor de hond. Voor Boris hebben we blauwe bessen ijsjes besteld en sushi. Ja, dat vindt hij echt super lekker. Je ziet ook dat bijvoorbeeld veel honden, mijn eigen honden ook, hebben dan een Instagram-pagina. Dus het is gewoon niet meer zoals vroeger van een hond en die blijft thuis. Maar het is echt een hond en die gaat mee op vakantie. Doen leuke uitstapjes en de hond hoort er echt bij. Je krijgt natuurlijk ook ontzettend veel liefde van je hond. Dus ja, waarom dat niet teruggeven? Ja. En wat er nu het meeste wordt besteld voor de hond? Oh, dat zijn toch wel de ijsjes. Ofwel de peanut butter, ofwel degene met de blauwe bes. Dat zijn gewoon verreweg de hardlopers. Ja, we komen hier best wel vaak en dan bestellen we ook vaak even een ijsje. Of als we komen eten ook echt wat meerdere snackjes. Dat het ook met het voor- of hoofdgerecht komt. Ja, dat is natuurlijk super grappig. Het is een extra service die je kan aanbieden aan de gast. En daar draait het ons eigenlijk ook vooral om. Het is niet dat het voor ons per se een verdienmodel is, maar het is juist heel leuk voor de gasten. En dat ze daar ook zeker voor terugkeren. Is het een blijvertje? Vooralsnog wel, zeker, ja. Inmiddels zijn er naast dit restaurant in Axel nog 3 andere Zeeuws-Vlaamse restaurants met een hondenmenukaart. De meeste zon die was vanochtend te zien. Vanmiddag kwamen er meer wolken opzetten, maar het bleef wel droog vandaag. Morgen is dat ook het geval. Wel wat minder zon, meer wolken, maar wel dus een droge dag. En vrijdag dan is er wat kans op regen. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne woensdagavond en heel graag tot morgen.